Wat is het prachtig in Drachten? Ik ben benieuwd. Oké. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet binnen Hans en Gerard op een paard. Gaan we naar boven naar de stijlkamer van de Rinsemaas. Dat is heel leuk. Oké. Veel plezier. Thijs en Evert Rinsema, dat zijn broers. Die zijn schoonmaker in Drachten. En daarnaast zijn ze ik tekenaar, schilder, kunstdingen ze en ze schreeuwen ik nog gedichten. Ja, dit is zijn wijnkamer. Dat zijn mooie schilderijen. Dan kun je zien dat al die stoelen reed verven binnen. Die primaire kleuren komen vooral mee. Weet je dat Mondriaan-achtige zit erin. Ja, ik vind het wel grappig, want ik vind deze voetballers vrij statisch. Ja. Ik zit er net echt een voetballer in, Seesbaan. Maar als dan dit heeft, dat is ik, voetballers. Maar dat zit echt die dynamiek in, Seesbaan. Dat is echt wel, die herken ik wel. Ja. Ik heb een beetje een soort van logo van een voetbalclub of zo. Ja. Er zit beweging in. Deze blom uit de beste tijd Hans, is dat? Dat is al een mooi ding. Het is wel vrij vlak, hè? Het is net echt heel... Er zit net echt diepte in of zo. Nee. Het is ook wel hebben. Ik zoek me eens voor heen, maar... Dat is heel wel leuk. Dan zie je die achten van het museum hier weer in komen, is dat? Ja, het is wel mooi, hè? Dit is toch een beetje die sms-taal. Dit is van 1923. Ja, dat gebruiken wij nou ook. Werkman. Heb je wel kleurrijk, hè, die werkman? Dit is ook een beetje datzelfde eenvoudige wat erin zit. Vaagheid. Inderdaad. In het Dat ballon. hier gewoon vaagheid. Die Ja. heb ik in wat mij betreft. Het is wel leuk om hier eens even om te stappen. Dan begint het Ja. leuk te vinden als ik door het woord, maar het begint Ja, je wel te interesseren. Ik heb vaak een beetje moeite met de abstracte dingen. Maar ik vind het wel heel apart dat het al in de jaren 20 al zo modern in feite alweer, wat zei die in